Oké, goedenavond. Ik is Jan Wiekers. Ik is 49 jaar oud. En ik heb van 1992 heb ik op Dankbaar begonnen werken. Toen was ik 15 jaar oud. 2017, die maandagochtend, toen die voerman met mij te doen, ik beweer ik is dronk. En niet werk. Dus ik kwam zeggen, maken die drank, dus zie je mij iets. Hij heeft mij gelaten pijpje blazen en die werk. Dat ik kan zien, ik is onder invloed van alcohol. Ik weet niet zo aan dat ik die later drink. Maar kijk, daar alcohol blijven ze nog in je lichaam, in je systeem. En toen hebben mij gelaten, die bestuurder is gekomen daar bij je huis. En toen heeft hij mij gelaten blazen. Toen heb ik geblazen. Ik zei van mij, ik heb die vanochtend gedronken. Ik heb zijn aandacht nog laat gedronken. En toen heb ik voorgekomen. Toen is ik gevallen, maar alle die rest op echte procedure gevolgd. Hij moest mij naar een dokter doorgevat dat hij bloed laten trekken. Om concrete bewijzen te hebben. Ik had gaan werken op vaderschap waar ik nou nog werk. En toen lag gekomen die eetzittings. Maar hij had nooit voor mij een alternatieve verblijf gegeven. En hij had ook niks voor mij geld gegeven. Voor het aantal jaar waar ik gewerkt heb, niks. Het heeft voor mij niks gegeven. En toen moest ik in Biala hard blijven. Toen heb ik in Biala voor een tijdje gebleven. Maar toen heb ik ook zo rondgegaan in Bella Vista. En ik mijn kinders verschrikken en moeilijk om staan weer gezet. En toen die balier mij goed kon eten. Hij had mijn dieren opgemaakt, zonder dat ik het opgemaakt had. Hij had mij goed gepakt en toen die pad kon afzetten, in die kruispad. Daar woensdag, toen hij weer zo zijn zo is, toen raak hij weer uit en hierin, toen staan mij goed in hierin. En toen die bestuurder van de schaven mij gejuicht, toen heb ik hem gevraagd voor talisman. Toen mij goed staan ook nog een talisman. En ik kan niet voor talisman betalen. Die boeren hadden nooit met mij rond de tafel gezet. Gepraat hoe we zal maken en hoe en hoe. Ze hebben net eenvoudige lijfschade. Maar als je alternatieve verblijf voor mij. Zo, en ik is nou maar hier, waar ik nou is. Ik weet niet waar je gaan. Ik weet niet verblijf gekregen, ik betaal nog waar ik blijf. En toen weer die balier nog meer zei, het nog meer hier, ik mag hier met mijn nakomen. Was het lekker samengewerkt, ik was een besproeiingsman daar. En tot die dan nog gebeurd. En achterna toen veranderde alles niet. Al die houding veranderde, alles veranderde.